Wat is dat van niet? Job, los wel. Zie je fout hiervoor? Ja. Henderson, schop van mij. Henderson. Henderson. Schop van mij, hiervoor. Wat zeg je net hier dan? Henderson. Los. Tussen de vier. Wat ik heb Jordan is beter op mijn Stokes. Zeg op mijn Stokes. What? No way! Maar mijn is Stokes. Kom, los mijn bal. Ze hebben een lasje. Maar hij is weer al goed te zien. Kom, snap uit. Ik kan dit zien. Kijk hoe lijkt het. Als je hem op de auction gezien, zeg maar hoe staat daar, hier staat. Ja, Stokes is nog een stuk. Ik heb bruin horen. Jij is Roy. Jij ook bruin horen, maak bruin scoren. Hé maar, Edward, ik skop ballen, Paul. Ja, ik gewoon hier, weet. Henderson, wat? Wat is uitdeur? Oh, wat een try. Kom op, Red. Stokes, wat is meer geloof ik gezien? Je weet het zo weer. Zie? Lijkt jij zo bedroefd. Right. Oh, zie je, hij is zo niks goed in. Mensen die stassen. Go Lance! Ja! Lance! Serieus.
Fokke Stefan.
vies. Ach, kerels. There was a fly right now. Vader weet jy. Ga, gewoon 2 bij mijn vleugels.
You're fun. Oi! Mooi, Timon! Mooi, Chariot!